Op onroerende afsluitdijk koert al als proef. Flink het gas erop en 130 kilometer in het oren rieden. Nou maait het van september takomira op alle Frieske sneldieken. Op de dik tussen Beetse Zwerg en Drachten maar alleen nog jongens en nachts 130 kilometer rieden worden. Ik zie dat dit plan grote voordelen heeft. De kist terugrijden, beter terugrijden. Maar ik zie ook dat we een paar dingen moeten we goed in de gaten houden. Eén daarvan is de verkeersveiligheid en het tweede is de invloed van deze maatregel op het milieu. Het regeer wil de komende 6 jaar 140 miljoen euro investeren in het verbeteren van de verkeersveiligheid. Liek als langere invoegstroken en het breder maken van de dieken. Er komen er loedskerven en maar de bij natuurgebieden net altijd 130 rieden worden. Net sinds de maatregels binnen de milieuclubs min te spreken over het plan. In het onderzoek wat dient is, blijkt dus dat de uitstoot van fijnstof, CO2, maar ook geluidsoerlast bij deze proef tanom is. En dat betekent dus dat de oerlast in heel Nederland zo'n tijd zal nemen. Het is een punt dat we in de gaten houden moeten, maar juist omdat de auto's beter worden, skinner worden en uw professie bij gelijks ik op green gas inzet, denk ik dat deze maatregel voor uw professie een goede zaak is. Ouderen hier hebben natuurlijk volle winst, milieuwinst boekt, door skinnere auto's, door SOAP te passen. En nu gebruikt de minister dat als argument dat we wel wat extra hut kunnen rijden, zodat we uiteindelijk op de oude geluidsbelasting en uitstoot van stof komen.